Welkom in de Academy. Ik ben André Belen, accountmanager industrie en OEM en uw contactpersoon voor de PV-installatietechniek. Hellerman Titan staat voor kwaliteit en innovatief kabelmanagement, ook voor de PV-sector. Wij helpen u om uw installatie tot een succes te maken. Wij zijn Team Sunshine en wij helpen u met al uw vragen voor veilig kabelmanagement bij de installatie van zonnepanelen. Ook delen wij onze kennis en ervaringen via ons nieuwe online portal. Wij nemen u graag mee naar een mooi praktijkvoorbeeld vlak bij ons kantoor. Gaat u mee? Vanuit ons kantoor kijken wij uit over dit geweldige veld vol met zonnepanelen. Een beter uitzicht op de praktijk kunnen wij niet hebben. Bij het installeren van zonnepanelen komt veel kijken. En installatieproblemen kunnen grote risico's met zich meebrengen. Daarom willen wij met ons team u voorzien van alle kennis en informatie. Ook hebben wij uw input nodig om gezamenlijk tot de meest ideale oplossing te komen. Staat het erop? Super! Kunnen we nog even genieten van de zon.